De aarde is ooit geschapen als een paradijsplaneet, als een fysiek goddelijk evolutieveld voor de mensheid. Hoogontwikkelde wezens die verantwoordelijk zijn voor de evolutie van de aarde en omringende planeten, kozen er 200.000 jaar geleden voor om zich los te koppelen van de schepperbron. Deze wezens ontwikkelden een haat tegen de schepper. Door deze loskoppeling verbrak de bewustzijnstroom van de bron en werd de aarde een soort gevangenis. Lichtwezens konden nog wel naar de aarde komen, maar kwamen na hun menselijke incarnatie niet meer los. Er vormde zich een collectief onderbewuste en karmische kringlopen met duizenden incarnaties, vol eenzaamheid, angst, haat, competitie en gebrek. Rudolf Steiner beschrijft twee hoofdbewegingen in deze manipulatie, Ahriman en Lucifer. Ahriman is de kracht van het donkere onlicht, de kunstmatige intelligentie die bewustzijn compleet ontkent en die een zielloze aarde nastreeft. De mens wordt een mechanische robot zonder ziel, kunstmatige intelligentie, materialistische wetenschap en genetische manipulatie zijn bij uitstek expressies van deze kracht. Lucifer daartegenover is de zuigkracht van het spirituele onlicht. Hij stimuleert opgaan in het niets, de leegte van een al dat zonder enige verbinding is. Lucifer is een totale ontkenning van de aarde. Het Luciferiaanse maakt mensen spiritueel afhankelijk in rituelen, inwijdingen en hiërarchieën. Ook zet het Luciferiaanse onlicht mensen aan om zichzelf op te sluiten in een zelfgecreëerd spiritueel vacuüm en stilte. Elke intentie en verbinding aan een schepper wordt gezien als illusie, projectie en is dan uiterst gevaarlijk. Beide krachten zijn gericht om de vrije wil en dus de zielenenergie van mensen te gebruiken als voedsel. Daarom wordt met alle middelen de vrije wil van mensen zo beïnvloed dat ze uit zichzelf gaan kiezen voor een van die vormen van manipulatie. De middenweg uit de polariteit van het onlicht is de Christuskracht, de innerlijke verbinding met de schepperbron. De ademhaling van je goddelijke essentie. De Christuskracht ontwaakt in je als de liefdevolle ademhaling van de goddelijke vader en moeder die je dragen en hun bewustzijn en liefde door jou ademen. Het is een alomvattende dragende liefde en verbinding die je voedt en verrijkt. Wanneer de Christusenergie ontwaakt in je, ervaar je jezelf als een deel van een grote liefdevolle adem van de schepperbron, de vader en moeder. Je doorziet dan de polariteiten van het onlicht, Ahriman en Lucifer. Je keuze is als een ademhaling in de liefde van de goddelijke schepperbron die zich in jou uitdrukt. Your ultimate journey is een unieke innerlijke reis. Het ondersteunt je in het onderscheiden van het donkere en lichte onlicht en het activeren van de Christuskracht en de liefdevolle verbinding met de goddelijke vader en moeder.